Curaçao is getroffen door een blackout. In de nacht van dinsdag op woensdag, iets voor 3 uur 's nachts, viel de stroom op het hele eiland uit. Aqualectra heeft dat daarop bevestigd en laten weten dat ze hard werken aan een oplossing. Het is nog steeds niet helemaal duidelijk wat zich precies heeft afgespeeld, wat de oorzaak is van de stroomstoring, maar wel blijkt dat het lastig is om alle wijken weer opnieuw aan te sluiten. Aqualectra heeft in de loop van de ochtend laten weten met het proces bezig te zijn, maar dat het ook sprake is van stroomterugval. Dus dat een wijk aangesloten is en daarna valt het toch weer uit. Het is een lastig proces, laat Aqualectra weten. En het bedrijf focust eerst op het oplossen voor het probleem, voordat ze de pers en de samenleving op de hoogte brengen van de oorzaak hiervan. In ieder geval is Curaçao lange tijd zonder stroom gebleven en wordt er hard gewerkt door Aqualectra om iedereen weer aan de stroom te krijgen.